Alkmaar heeft natuurlijk de wereldberoemde kaasmarkt. En een kaasfontein, kaascarillon, kaas om over te zingen, een kaasmeisje om te zoenen en in december een kaaskerstboom. Wie Alkmaar zegt, zegt kaas. En dat moet voortaan zelfs 365 dagen per jaar te ervaren zijn. Het hele jaar door kaas. De kaasmarkt is ongeveer zo'n 30 keer per jaar. En we weten uit onderzoek ook, maar uit de belangstellenden die ook allemaal bezoeken, dat ze het soms wel eens missen. En dan is het heel erg slim om ook een soort van vorm van kaas-experience te hebben. Die kaas-experience moet zorgen dat de toerist ook buiten het kaasmarktseizoen tevreden naar huis gaat. Daarnaast ligt er nu voor wandelaars een gloednieuwe kaasroute door de stad. Maar is dat niet wat veel? Alleen maar kaas. Het trekt nog steeds heel veel toeristen naar Alkmaar. Dus ja, gewoon promoten blijven. En die kaasmarkt werkt nog steeds. Als er kaasmarkt is, ga ik niet naar de stad. Dat is nog geen sprake van een kaasoverdosis. Ik denk dat er nog wel meer ruimte is voor een kaasbeleving in Alkmaar. Ja. Niet meer winkels. Het gaat om de toeristen. Het gaat om geld, jongens. Dat is het enige. Kaas is zeker geld in het laadje. Met de extra attracties wil de kaaswethouder 200.000 extra bezoekers trekken. De korst van de kaas is nog niet in zicht. Nou nee, niet echt. We hebben natuurlijk net die kaaspuntjes ook neergelegd in Alkmaar. Hoe je dus een mooie wandelroute door Alkmaar kan maken. Kaas is absoluut nog niet uitgenut. Met één hoofddoelstelling, meer bezoekers naar die stad. Die bezoekers geven geld uit. Dat is uitermate belangrijk voor de economie.